deze zware jaren voor de melkhouderij blijven wij gewoon boven nul door de bed and breakfast. Anders hadden jullie misschien helemaal niet meer bestaan. Nou, dan was het wel absoluut bikkelen geweest. Steeds vaker zien we dat boeren nevenactiviteiten opzetten. Maar wat drijft hun? In 7 minuten deze week aandacht voor de tweede tak. Hij moet even wakker worden. Nee. En verbinden. Jan zegt altijd, koeien zeggen geen goeie morgen, mensen wel. Dus ik wil ook mensen op mijn erf hebben. Geweldig. Goed. Ik denk dat onze kracht is dat we enerzijds in typisch Hollands landschap zitten. Dus voor mensen die gewoon lekker het Nederlandse landschap willen proeven, voor de buitenlanders dan. Hè? En tegelijkertijd in een uur ben je bij alle attracties in Nederland. Amsterdam ben je binnen een uur, het strand iets meer dan een uur, de Efteling ben je bij een uur. Dus buitenlanders die denken van hier vandaan kunnen we gewoon heel Nederland bereiken. Heel gezellig zit je buiten en dan kwak dat maar door. Mooie zonsondergang. Ja. Echt fantastisch. Geniet ervan vandaag. Mooie tijd in het Biesbos. In 2008 is dit gebouw gebouwd. Maar de bed and breakfast is begonnen in 1996. Toen is mijn moeder begonnen in het woonhuis. Met 2 kamertjes. En in je woonhuis is niet echt ideaal. Dus vandaar dat wij toen besloten hebben om in 2008 niet groter te worden wat betreft koeien. Maar wel breder te worden en verder te gaan met een wat grotere bed en breakfast. Jan die had heel duidelijk iets van, maar ik wil heel graag iets meer met mensen. Van ik loop hier alleen en je hoort heel vaak van boeren die zich bijna isoleren op hun bedrijf. En hij zegt, dat wil ik gewoon absoluut niet. Ik wil mensen zien, enerzijds. Hij zegt, maar ik wil ook de mensen dichter naar de boerderij halen. Want het image van de boer is niet altijd positief. Maar als mensen hier zien hoe we bezig zijn en hoe je ook met zorg voor de beesten bezig bent, dat is gewoon belangrijk. Het brengt afwisseling. Had je ook echt nodig, hè? Ik vind het heel erg leuk, ja. Ik had het inderdaad wel nodig. Heel veel van hetzelfde wordt saai en dat wil ik eigenlijk niet. Een boer kan een heel eenzaam beroep zijn. Zeker als je vrouw overdag werkt, dan ben je alleen. En dat is op zich niet erg. En heel veel mensen vinden dat prima, maar ik hou wel van een beetje mensen omheen. Ja, want jullie hebben ook geen kinderen? Dat heb je ook niet, dus je hoeft niet naar school of dat soort dingen. Dus in principe kan ik heel de dag hier zijn als ik dat wil. Nou, dat wilde ik eigenlijk niet. Dus vandaar dat we zeiden, we zetten het bed en breakfast voort. I thought that it can be perfect place for my baby because I have seen a lot of animals around. Yes, change the environment so he can see something else than rather, you know, double decker buses or black cabs. Anything to shake that shape away. Zeker gasten die hier iets langer zijn, die vinden het leuk om hier rond te lopen en nou, die kun je wat uitleggen als je erbij bent, zeg maar. Als je rondlopen, je bent net koeienvoer of zo. Wat voor koeien zijn dit en waarom zitten die hier? En het meest intensieve contact heb je als er een kalf geboren wordt. Dan roepen de mensen er vaak bij. En dan staan er soms 10 of 12 mensen te kijken als er een kalfje geboren wordt. Ja, en die komen de volgende dag terug en we laten ze soms een naam verzinnen. En dat is leuk, dat is heel leuk. Dan ben je heel intensief. En ik heb mensen die melken mee, vooral kinderen. Die vinden het leuk om mee in de melkstal te staan. Nou, dat mag. Kom maar. Heel veel stellen die net getrouwd zijn, die zijn actief in van alles en nog wat. Maar dat wordt minder als je kinderen krijgt. Nou, en bij ons kwam dat niet, dus je bleef als het ware actief. Ja, je hebt daar de ruimte voor. Kijk, je kunt blijven kniezen en blijven treuren als het ware. Maar dat lost het niet op en nou, dan vind je hier weer voldoening in, ja. Deze boerderij is van God en wij zijn daarin slechts degene die het werk doen, om het zo te zeggen. Dus dat is op zich wel onze houding van hoe we in het leven staan en dat geeft ook wel een bepaalde ontspanning, toch?
natuurlijk draag je verantwoordelijkheid. En anderzijds weet je ook van oké, okay, God is degene die voor je zorgt en bij je bent. En je helpt met de klussen die je doet en zo. En hoe ver gaat die hulp van God dan? Weet je, geloof in God is niet een garantie voor een perfect leven. En je leeft gewoon in een wereld die niet perfect is. En daar hoor je als christen net zo goed bij. Ja, kijk, je bent ergens van overtuigd en dat heeft invloed op je leven. Dus dat heeft ook invloed hoe ik met deze dieren omga. Er hangt een bord op de schuur in het Engels van "This farm belongs to the Lord, I'm only a steward." Nou, ik ben een dienaar, zo op die manier zie ik dat. En ik heb dus verantwoording af te leggen aan mijn schepper hoe ik met deze dieren omga. En hoe doe je dat dan, dat verantwoording afleggen? Daar ben ik me bewust dat hij als het ware boven mij staat en toekijkt van nou, dit geef ik aan jou, hoe ga je er nou mee om? Ik probeer daar zo verantwoord mogelijk mee om te gaan. Hebben jullie ook wel eens een minuutje voor jezelf? Ja hoor. De zondagavond, die is heilig. Die is van onszelf. En wat doen jullie op de zondagavond? En lezen. Saai hè? Ja, door de week hebben we natuurlijk volop werk hier en dan zitten we echt, kan je niet voor iedere klant naar voren lopen, dat werkt helemaal niet. Toen zijn we met één automaat begonnen en nu zijn het vier automaten.